Wat is Aikido? De naam betekent de weg van de harmonie en is een traditionele Japanse krijgskunst die niet competitief is en niet gefocust is op trappen of slaan, maar gefocust is op blending en balansverstoringsbewegingen om vervolgens de aanval te neutraliseren en te controleren, waarbij je een keuze uit een breed scala aan technieken en bewegingen hebt. Met in de kern van alle technieken de filosofie verwerkt van harmonie, vrede en geestelijke kracht, die je ongelimiteerd overal kunt toepassen. Voor wie is Aikido? Aikido is geschikt voor mensen van alle leeftijden, voor mannen en vrouwen en ongeacht iemand zijn achtergrond, omdat de nadruk ligt op technieken en timing en niet op kracht en uithoudingsvermogen. De bewegingen zelf stimuleren fitheid, flexibiliteit, focus, maar ook zelfvertrouwen. Hoe is het Aikido-systeem opgebouwd? Traditiegetrouw is het systeem gebaseerd op een aantal basisbewegingen en technieken waarbij sommige eindigen met een worp en andere met een klem. In het begin moet een beginner zich vooral focussen op het aanleren van de kernvaardigheden als houding, balans, basislichaamsbewegingen, rollen, coördinatie en goed ademen. Al deze technieken kunnen geoefend worden door middel van een serie vastgestelde aanvalsvormen. Wat ik vrij snel geleerd heb is dat de basisaanvalsvormen, zoals de polspakkingen en de basisbewegingen, de fundering vormen voor het goed kunnen uitvoeren van de balansverstoringen van een aanvaller en het uiteindelijk goed en vrij kunnen toepassen van alle technieken. Met dit onder de knie kun je later leren deze te gebruiken tegen stoot, trap en nog meer gevorderde aanvalsvormen. Ook helpt deze opbouw om de beginner de mogelijkheid te geven om te voelen hoe het is om een techniek te ontvangen en helpt het hen met het leren begrijpen van de Aikido-principes en het werken vanuit een veilige vorm. Binnen Aikido kennen wij 3 levels van uitvoering. Level 1 is werken vanuit een statisch beginsituatie. Jij en je trainingspartner staan tegenover elkaar, bijvoorbeeld jouw pols is vastgepakt en van daaruit begin jij te bewegen en een techniek toe te passen, om zo de basisbewegingen en technieken te leren om met je hele lichaam te werken en niet alleen met je armen of benen. Het tweede level is werken vanuit een meer dynamische situatie. Jij staat klaar en je trainingspartner komt aanlopen en pakt je vast, waarbij jij met een goede timing de beweging en een techniek uitvoert om deze zo beter te leren begrijpen. En level 3 is meer een gevechtsvorm. Deze is veel sneller, compacter, met agressieve aanvallen en kan pas geoefend worden als je de eerste 2 levels goed beheerst. Om met de woorden van Morei Ueshiba, de ontwikkelaar van Aikido, af te sluiten: Aikido is niet om anderen te corrigeren, maar om door zelfontwikkeling je eigen geest te cultiveren en te corrigeren. Masagatsu Agatsu. Echte overwinning is de overwinning over jezelf.